Nou goeie. Van harte welkom bij de cursus Schreeuw die Riek. Een cursus schreeuwen van creatievelingen die menen dat ze net creatief binnen, maar dat stiekem toch wel binnen. Een cursus voor die dus. Alle weken krijg je een nieuwe schreeuwopdracht van iemand van het Schreeuw die Riek Schreeuwersboom. Dat is een schreeuwersboom van schreeuwers die het liek als je menen dat ze net creatief binnen, maar intussen al heel wat creatieve uitspattingen op papier zetten. Of vertypt ha, of schreeuwen ha, of uit de printer al litten, of waar wie ik. Schreeuw die Riek is net samen de titel van Samar een cursus creatief schreeuwen. Nee, het is de titel van de cursus creatief schreeuwen van creatievelingen die menen dat ze net en dat Samar, dat is een hele lastige zin. Maar het is de cursus van die. Schreeuw die Riek en ren helemaal binnen. Schreeuw die Riek. Nee, net zo. Maar schreeuw die Riek. Hier, van binnen. Of hier. Of daar. Of tot in de vierste veerten van die aula. Schreeuwen begint zelden met een typemachine. Als met een simpele pinne. Nee, schreeuwen begint altijd met inspiratie. Inspiratie is iets wat maar lastig vinden ligt. Soms begint het hierboven in een holle. Soms komt het van links of van rechts of van boven of soms zelfs van onderen. Nee, inspiratie komt soms samen voorbij als je het helemaal net verwacht. Ha! Daar komt al wat inspiratie. Maar eens ben ik op zoek naar iets mooi wat meer spanning. Oh, dat gaat wel helemaal. Een pakketje van mij. Nee. On de treien van Ljouwert. Dat ben ik net. Ja, dan begin je te denken, hè. Waar binnen de treien van Ljouwert? En waarom sturen ze een pakketje? En waar komt het wooi? En waarom is het zo licht? Of waarom is het zo zwier? En waarom luidt het hier bij mij op het bureau? Of luidt het wel bij mij op het bureau? Misschien luidt het wel inversen in de finishline van de Alversterrentocht. Of misschien luidt het wel tikjend op de 5e trede van de Aardehouw. Of misschien luidt het wel ergens tussen de krentenbal en de bakkerbart. Waar het luidt? Dat vertel ik daar net. Dat moet je zelfs bedenken. Dan moet je zelfs bedenken waar de treien van Ljouwert binnen. Waarom ze dit pakketje sturen. Waar het heen gaat. En misschien komen we ik wel te weten wat erin zit. Doos Kroostad in die eerste thuisopdracht. In pak een beet 123 worden. Succes!